Gestoken op balkon. Wacht even. Kom nou scherp, jongen. Is dat nou hier? Shit. Kijk. Het beste is, gewoon een vierzen. Gestoken op balkon. Ah joh. Gewoon een balkonnetje. Nog één. Pakken. Vuurtje. Kom nou. Nog een keer. Hou je mijl, joh. Hou je grafmijl, joh. Opgepleurd. Hier nog een. Stoken op balkon. Hier. Kijk er nou. Ja, kijk. Ik ben maar 1 keer hier, hè. Volgend jaar weer. Dit is gezellig, man. Nou. Eentje in de hand. Ja. Hier, boys. Ja, baby-vlindertje, zeg maar. Dus, gewoon goed. Hier. Lekker. Kijk eens. Sta ik hier te kijken hoe diep het is, man. Die kant. Lekker, hier. Overal wordt er gestookt, man. Lekker, man. Huppakee. Dus, dadelijk meer steken. Later, boys. Tyfus. Hoi.